Deze kwam heel vaak. En dat was, willen jullie nog een tweede kindje? Goedemorgen. Kikken. Kikken, hè? Annie. Ja, dat is Ernie. Mama. Ja. Moeder. Ja. Hoe blij kun je worden als moeder, maar Peppa Pig. Het is vandaag zaterdag en superleuk dat jullie kijken naar een mama vlog. Dit is de eerste keer dat ik ooit vlog, dus ik vind het heel onwennig nog om in de camera te praten. Maar ik denk dat hoe vaker ik het doe, dat het wat meer op mijn gemak gaat voelen. En nou, ik neem jullie mee. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Heb je lekker geslapen? Hatsjoe. Oh. Heb je coco op de grond gegooid? Ga jij zo meteen naar de crash? Met de kindje spelen. Wat is dat? Maya. Oh, dat helpt niet tegen die kouden, Maya. Waar is Ernie? Ernie daar, hè? Is het hondje en wat is dit? Kikker. Kikker, hè? Ernie. Ja, dat is Ernie. Spin. Oh, de spin, ja. Daar, hè? Daar. Ja. Kom maar, allemaal lekker liggen. Oh. Ben je moe, schatje? Zo. Gaan we lekker in je slaapzakje? Als je duim, je duim. Daar is je duim. Ja. Ja, hè? Goedemorgen. Het is vandaag zondag en vandaag is de Yummy Mommy Bingo in Zwolle. En daar ga ik samen met Charlotte van Nuna naartoe. Ja, superleuk. Ik win alleen nooit iets met bingo, maar vandaag een goed gevoel. Nou, mijn webshop Shop voor Les, die sponsort ook twee prijzen. Kun je 2 keer €50 shoptegoed winnen, dus ook superleuk. Heel veel zin in vandaag en ik neem jullie mee. We zijn nu aangekomen bij de bingo. Jee, ik heb toch iets gewonnen. Niet zelf, maar ik heb het gekregen van Charlotte. Dan zo weer verder naar de volgende ronde. Het is vandaag donderdag en ik heb een leuk pakketje binnen met ja, eten voor Sienna en wat badartikelen. Dus ik ga jullie even laten zien wat er allemaal in zit. Het is heel handig omdat ik dus gewoon online heb besteld en het dan bezorgd wordt omdat ze niet altijd alle lievelingskoekjes van Sienna bij de supermarkt hebben. Dit zijn een soort van die haverkiks, maar dan zonder te veel suiker en troep. Maar die vindt ze heel erg lekker. Dit zijn helemaal haar favoriet, want ze is gek op chocola. Dit is een soort chocoladekoekje, maar ook zonder allemaal suiker en troep. Chippies zonder te veel zout. Ze is gek op rozijntjes, ze hebben een hele voorraad van knabbelstengels. En dit is ook echt top, want Sienna heeft een heel gevoelig huidje. En dan heb ik hier shampoo. En ik heb body butter voor een gevoelig huidje. Dus dat is helemaal top. Ik ga het even opruimen en ja, dan kan Sienna weer tegenaan een tijdje. Is het lekker? Papa. Papa. Nee hoor, die is daar niet. Sies. Sies, wie is daar? Wie is daar? Papa. Ja. Wij zijn net, rijden nu weg van het ADO-stadion. Daar waren we ADO Ajax. En ze hebben 0-0 gewonnen, dus dat is top. En ja, we staan nu in de file, zoals altijd. Mijn voetbalwedstrijd is altijd lekker druk en het regent. Maar ja, het was super geslaagd. Sies was heel lief. Die is nu heel erg moe. We gaan zo nog eens naar de housewarming van Joël's neef. Dus dat is heel erg leuk. Ga je even zwaaien? Ja. Wat doet de auto, Sies? Maar wat doet de auto? Wie ben jij? En Ikke? En? Ben ik? Ja, goed. En wie is dit dan, Sies? Maar wie is dit? Wie is het hondje? Harvey, hè? Waar is papa nou? Kijk eens. Papa is het toch weer? Ja.
Wat ben je aan het doen? Ben je... Ga schoppen. Of ben je aan het poepen? Je gaat poepen. Goedemiddag. Het is vandaag woensdag. Oh, slecht. Ik ga naar een superleuk VTech evenement. Waar ze de nieuwste speelgoed gaan laten zien. Samen met Sienna. Ga zwaaien. Hallo. Je hebt er heel veel zin in. En nou, ik ga jullie meenemen. We komen net terug van de VTech lunch. En het was super leuk. Ze hadden het echt heel leuk gedaan voor de kids. Het zwembad was gevuld met allemaal ballen. Dus het was één grote ballenbak. Al het nieuwe speelgoed stond uitgestald. Dus de kids konden daarmee spelen en het testen. En natuurlijk zijn we niet met Lego naar huis gegaan zoals je kon zien. De hele auto zit helemaal vol. Er was ook een ballonnenvouwer. Nou, hoe blij kun je worden als moeder? Maar een Peppa Pig. Nou, die kleine is heel... We hebben al uitgeteld, zoals je kan zien. Welkom bij onze Q&A voor Mommyproof TV. Jullie hebben super, super veel leuke vragen ingestuurd. Nou, hierbij onze vragen. De eerste vraag die binnenkwam is, hoe lang zijn jullie al samen? Wij zijn inmiddels al iets langer dan 6 jaar samen. Ja. Al een testvraag als een man zijn, ja. Maar iets langer dan 6 jaar. En we zijn nu al 3 jaar getrouwd. Ja, en 2 hondjes rijker en een kleine van bijna 2 jaar. Ja. En dan was de vraag, hoe verliep het proces om een naam te bedenken voor Sienna? proces verliep naar internet eigenlijk, hè? Ja, ik denk dat we zeg maar allebei een beetje aan het denken, ja, wat vind je leuk? En bij een jongetje hadden we eigenlijk heel snel al dat we allebei hadden van, dit is het. Ja. Maar bij een meisje was het iets moeilijker. Dus gingen we eigenlijk gewoon een beetje lijstjes afzoeken op Pinterest, op Google, van een beetje exotische namen. En toen we Sienna zagen, dachten we eigenlijk allebei gelijk van... Ja. En dan hadden we nog een leuke vraag en die kwam heel vaak binnen. En dat was hoe we ouders zijn combineren met terwijl ze voetbal en dat hij veel naar het buitenland is en dat het heel druk is. Ja, nou ja, dat is zeker nu met Europese wedstrijden, veel reizen, nationale elftal ook. Dat is natuurlijk prachtig, maar ja, daardoor ben ik wel veel weg. Er komt eigenlijk Naomi er een beetje alleen voor te staan. Ze heeft heel veel hulp van de honden. Maar in ieder geval ben jij veel thuis natuurlijk en doe je altijd heel leuke dingen. En facetimen vooral in de avond, zodat ik haar ook even kan zien. En ik denk dat Cies dat nog niet echt door heb. Nee, Sienna heeft het niet echt door. Het is meer gewoon af en toe dat je wel denkt dat je wel wat vermoeider bent, omdat je de hele dag alleen bent. Maar op zich, ja, we hebben hele lieve ouders die helpen, een lieve zus die ons helpt. Ja, Sienna gaat 2 dagen dan in de week naar de crash en dan ga ik naar school. Ja. Dus ja, daar heb ik wel heel erg veel aan, dat je dan even je momentje pakt en even het huis kan ordenen. Maar ja, het is wel te combineren, alleen af en toe dan denk je wel van ja... Ja, het is best zwaar. Ja. Ja, tuurlijk, mag je toch zeggen. Ja, maar buiten dat om is het ook gewoon veel gezelliger als hij er wel is. Ja, dat hoort er wel een beetje bij. En aangezien we vorig jaar echt een heel rustig jaar hebben gehad, is het contrast heel groot. Maar dan waardeer je het ook wel weer meer dat hij dan weer veel kan doen. Hoe vind je het om vader te zijn en heeft vader zijn je veranderd? Hoe vind ik het om vader te zijn? Nou, ik zeg altijd tegen mensen dat ik het eigenlijk wel echt wel onderschat heb hoe... zwaar het is eigenlijk, maar vooral onderschatten ik het vooral dat het heel mooi is. Tuurlijk zeggen ze altijd het mooiste wat er is en denk je, ja weet je, ja, je moet het zelf meemaken voordat je erover kan oordelen. Maar zeker nu, ze is nu bijna 2, de interactie met haar, het lachen, het herkennen van jou en ja, dat zijn echt prachtmomenten. Dus ik vind dat echt prachtig en hoe ik als vader ben... heel lief. Nogmaals, ik ben dan wel vaak weg, maar als ik met de band is het altijd lachen, gieren, brullen natuurlijk. Ja. Wat hebben jullie moeten opgeven toen jullie een kind kregen? Ja, het gekke is natuurlijk altijd met voetbal dat het maar blijft doorgaan. Ja. Het is moeilijk om iets op te noemen wat je echt hebt moeten opgeven. Ja. Ik denk wel dat zeg maar spontaan weggaan, dat is iets wat niet meer bestaat. Ja. Want je weet gewoon van je moet oppas regelen voor Sienna, dan oppas voor de hondjes. Je moet zelf ook kunnen, hij moet vrij zijn. Dus... spontaan dingen doen, dat hebben we op moeten geven. En uiteindelijk... En slapen wanneer je wil. Ja, dutjes, ja. Je moet, middagdutjes. Als zij er zin in hebt, kan je een dutje doen, anders... anders niet. Anders niet, nee. Ja, wat is de bijna van Sienna? Nou, ze heeft er 100. Toetoe, Sisi. Ja, Sisi.
Ja. Nana, zo noemt ze zichzelf. Ja. Nana. Er komen elke dag wel weer nieuwe dingen bij. Ja, echt die koosnaampjes. Die steeds veranderen. Dat hadden we ook toen we net honden kregen. Ja. Die hadden ook 100 bijnamen. Ja, ja. Deze kwam heel vaak. En dat was, willen jullie nog een tweede kindje? Nu even niet denken. Nee. Wij zijn best wel stellig daarin van voorlopig niet. Nee. Ja, vinden het ook gewoon heel leuk om dingen samen te doen. En ja, dan denk ik van ja, dan beter nu nog niet. Ja, je weet niet wat de toekomst brengt. Nee. Maar ik zeg nu voorlopig, ik vind eentje ook echt heel erg leuk. En het wordt wel heel veel gevraagd nu. Zeker omdat je ja, bijna twee hoort, weet je. Het is wel echt zeg maar elke dag. Maar Nick op de tweede, ja. Heel veel mensen verwachten dat van, oké, als je getrouwd bent, dan verwachten ze een kind. En dan als je één kind hebt, verwachten ze een tweede. Maar wij zijn wel nu gewoon van, we zijn eigenlijk heel gelukkig nu. Ja. En ja, wie weet wel, er geen in de toekomst. Op. Nee. Ons antwoord is nu eerder een derde hond dan, dan een tweede op dit moment. Of een vierde, vijfde, zesde hond. Ja. Wie past er op Sienna als jullie in het buitenland zijn? Nou, dat is verschillend, maar dat is of mijn moeder of mijn zus of Joëlle's ouders. Eigenlijk hebben we geen oppas, zeg maar, buiten onze familie om. Eigenlijk één van de drie kan altijd wel. Ja, ze dus maken dat bijna ruzie om op te passen, dus dat is alleen maar goed. We hebben mazzel dat Sienna het eerste kleinkind is, dus iedereen wil op Sienna passen. Ja. Wat geef je je kind allemaal mee? Ja. Nou, dat is wel moeilijk, want ze is nog heel klein. Ja. Maar we proberen wel nu al aan te leren van altijd zeggen dankjewel als je wat krijgt. Dat vind ik ook wel belangrijk. Dat waarderen, ja. Ja, waarderen. Lief zijn voor dieren. Ja, dat vonden wij, dat was het eerste wat we tegen elkaar zeiden van... We willen wel een kindje die lief is voor dieren. Ja. En dat is nu wel echt zo. Elke dier wat ze ziet, ook al is het een standbeeld, dan aai. Dus ja. En ja, voor gewoon. De rest dingen over normen en waarden, dat komt wel als ze iets ouder is. Maar de volgende vraag is, waar koop je de leukste babykleertjes? Vooral jij. Ja, eigenlijk meestal ik. Mijn favoriete plekken om te shoppen zijn, behalve H&M, Zara, River Island. Het zijn hele leuke... Primark hou je veel? Ja, Primark vind ik ook leuk. Buiten dat om vind ik het heel erg leuk om te shoppen bij de babyboutique. Daar haal ik heel veel van Sienna haar leuke jurkjes, mooie majo's. Altijd schattig. Ja, is altijd top. Ja. Ik vind Your Wishes heel erg leuk. Dat zijn vaak echt van die leuke kinderpakjes, leuke truitjes, leuke broekjes, bijpassende dingen, haarbandjes erbij. Dat vind ik heel echt een leuke shop. Ik koop heel veel flared broekjes bij Salty Stitch. Dat is ook handgemaakt en gewoon echt alleen maar van die broekjes waarvan je echt denkt, hadden ze die maar in mijn maat. En Once Upon a Pink Cloud vind ik heel erg leuk. Heeft ook echt super leuke pakjes, jurkjes. Maar ook gewoon kleertjes die kun je eigenlijk als volwassene ook aan. Dus dat vind ik heel erg leuk. En matching. Ja. En gewoon ook wat stoerdere kleren. Ik hou er wel van. Zwart. Dat heb je gewoon niet zoveel voor kids. En dat verkopen zij wel. Wat is het leukst aan een kindje hebben? Ik vind persoonlijk de interactie. En dat het gewoon iets van ons samen is. Ja. Ja, wat ik heel erg leuk vind is dat je eigenlijk alle dingen die ze weer nieuw leren, daar sta je heel erg bij stil. Je geniet echt van, allemaal kleine dingen waar je vroeger niet eens van op zou kijken. Als ze nu, de eerste keer dat je kindje lacht, dan stuur je een filmpje naar je hele familie van, oh my god, ze lacht. Ja. En elke keer dat ze weer iets nieuws leert of woordjes die ze kan. En dan, dat vind ik heel erg leuk. Dat je eigenlijk gewoon weer hele kleine dingen, dat je daarvan geniet. Dat ze steeds je kleine stapjes neemt in dingen te begrijpen. En als ze nu bijvoorbeeld een hondje ziet, doet ze woef, woef. Ja. Weet je, dat soort dingetjes, dat begrijp en ze ook echt, wel. Ja. En ook wel, omdat ze qua gezicht lijkt ze echt heel erg op mij, ook toen ik klein was. Gelukkig, ja. En dat vind ik ook wel heel erg leuk, dat je echt zo'n mini-me hebt. Wie heeft de meeste luiers verschoond? Ja, dat is duidelijk, denk ik, hè? Sowieso poepluiers. Ik wilde het wel vaak doen, maar daar kwam dan een poepluiertje in. En zeker toen ze vast begon te eten, toen... Ja, ik weet niet. Volgens mij ligt dat aan mannen, maar die kunnen gewoon niet zo... Je hoort het wel vaker, hè? Ja, dat vaders minder goed tegen de stank van poep kunnen. Ja. Maar oprecht, dit is heel cliché, maar ik heb nog nooit gehad dat ik moest kokhalzen van haar poep. Ik vind het echt niet erg. Ik wil een paar keer. Dan hoorde ik je in de andere kamer weer zo... Huh? Hoe houden jullie de balans tussen ouder zijn en in een relatie? Ja, nee, dat hadden we er net al een beetje over natuurlijk, over de spontaniteit weggaan. En uiteindelijk kwam precies omdat wij het zo leuk hadden natuurlijk, om het zo maar even te zeggen. En dat wil je ook in investeren in je relatie natuurlijk. En je wil af en toe hoe we dat doen is gewoon met z'n tweeën afspreken. Ja. En wat je zei over oppas, gewoon... dan komt mijn moeder of mijn zus, of terwijl zijn moeder, komt dan gewoon hier zitten en dan kan ze dan gewoon naar bed en dan kunnen wij samen wat leuks doen. Ja. En dat proberen we wel gewoon echt zo vaak mogelijk te doen. Omdat het ook gewoon heel erg belangrijk is dat je in je relatie blijft investeren.
En ja, daar hebben we het ook gewoon heel erg leuk. Dus ja, we hebben lieve oppas. We hebben lieve oppas. En ja, zo doen we dat. Ja. Welke mooie eigenschappen heeft Sienna en van wie heeft ze die? Nou, nu al lief voor dieren. Dat is van ons, denk ik. Ja, dat is van ons allebei. Ik zou zeggen, ze is heel rustig en zachtaardig. Dat ze dat van Joël heeft. Maar als ik van zijn ouders moet geloven hoe hij was toen hij klein was, dan lijkt ze totaal niet op hem. Want hij sloopte alle restaurants. En Sienna is echt super lief. Die kun je overal mee naartoe nemen. En is eigenlijk wel gewoon rustig. En ja, dat is wel echt heel schattig. Ja. Welk moment maak je het meest gelukkig? Ik persoonlijk, als ik in haar kamer kom in de ochtend en ze begint te lachen als ze je ziet. Ja, dat is wel echt heel erg leuk. Ik heb dat ook wel, dat als ze wakker wordt, dat je dan hoor je de mama of papa. En dan kom je binnen en dan is ze super blij. Maar ik vind het bijvoorbeeld ook echt heel erg leuk als ze gewoon als je ziet dat ze in haar eentje aan het spelen is. Of dat ze weer wat heeft geleerd. Of dat ze iets zit te kijken en dat ze dan opeens zegt van mij, ze is helemaal gek op mij erbij. Dan is het bij. En dan... Ja, dat maakt me ook heel gelukkig. Van eigenlijk als je kind gelukkig is, dan ben je zelf ook echt gelukkig. Heel cliché ook weer, maar... Ja. Nou, dit waren de vragen die jullie hadden ingestuurd. En we hopen dat jullie het heel erg leuk vonden om te kijken. Abonneer op het kanaal van Mommyproof TV, want daar zien jullie nog veel meer leuke mama's en papa's en leuke filmpjes, vlogs. Misschien tot de volgende keer. Ciao, ciao. Doei.